Hoi Sola. Als van jou een regenige dag, als van jou niet zo warm bij han, zo goed ben een beetje vier gemerkt. En dan dacht ze, dat wordt van jou een beetje eten meer. Van jou wordt een beetje van alles meer. Vielleicht wat appetizers, wat ze met brokken zum Ver eten, oder bloß einer kann door van een Multit meer. So, moet zijn wat als wat zijn, ik wil je dat wezen. Ik denk wat we een brokken van jou is Ätschoken. We worden hier wat Ätschoken kerken. En weet je wat van jou wel, ik denk wat we van jou wel merken, dat zijn gekerkte eieren. En dan de trummels en dokken, en dan de broden. Hier hadden we de gisteren al gekerkt, dat de fijn koud zijn. Nou wat we dan doen is, dan nemen we dat gele, dat jook eruit. En dan worden we dat pot uiteren. Dan hier waar we die gebroed hebben, de witte schaal. Dan worden we dat de trainer smeren. Wil je dat wezen? Ik laat er wat zeer zijn smaken. Want als gebroed zijn, die zijn zeer fijn ruis. Ik wil zeggen dat het niet smaken, dat is echt dat recept zegt. Dit is wat we dan niet doen, waar we rein alle dat jook, alle eruit nemen. Han het geen weer opgespeeld, dan wordt het niet zo lang duren. Ik had maar 5 stukken, ik dacht ze weer een proefstuk. En nu hebben we de hele van pot van eigen ingedrukt. Nu wordt het uiteren. We worden van ongeveer een lepel mayonaise maken. Met z'n twee worden uiteren, waar je met een egg salad maken. En wat je weer dan alles een beetje zo van ongeveer. Een lepel van mayonaise, een theelepel zout, mustard, een klein beetje snikpulver, een beetje paprika. Je rekent paprika, smoked paprika. Dit is wat ik had, dat is een soort spice wat ik te maken heb, want je niet zo'n hand dat je alles aan ondert. Hier hebben we een beetje sippeljoch, dan nog een opgesneden jalapeno, dan een beetje spaak, bacon bits, dat tegen en dan staat eruit. Dan worden we dat tot zien zaten, dan wordt het even eruit merken, en dit werden we hier gebruiken om de twee en de eieren naar smeren, te eten. Yes, ik wil je bloos nog wezen, waar we eieren kerken, dan wordt er veranschaffen net. Hier hebben we water am kerken gebracht. En dan doen we de eieren door neer, want het is je scheidkerken net. En dan leiden we die door neer. En dan wordt op hem kerken blijft, dan krak 10 minuten die eruit nemen. So, we hebben het hier fijn hoog, so dat blijft bij hem kerken. So, nu worden we krak 10 minuten, vandaan is weer door neer zaten, wat we eruit nemen. En dan zijn het dus krak gerecht. En dan wat we dan doen, want is 10 minuten erbij gaan, dan doen we een ijskoud water neer. Laten we dit erbij voor 15 minuten. Aufkeilen en dan schaalt hij zich er nur leeg af. Daar, krijg ze staat. En weet je, dus zijn ze zijn geen 2 stukje zwaarboel, weet je wat zo? Die zijn een klein beetje älter als de andere. Als je maar een paar jaar oud zijn, dan vangen die onder zwaarboel, maar du weet, dat is niet aardig met de eier. Ik weet, meest jeder einer weet waar eier te kerken, maar ik dacht, ik weet bloß weten waar ik dat doe. Dan hebben die niet zo te lang gekerkt en dan eenmaal worden ze zwart, wanneer die te lang kerken niet, maar daar ga je dat. Oké, dan waren we even het schaft. Hier hebben we die gekerkte eier uitgenomen. Eerst doen we een beetje meel in. Een beetje baken dit. En dan werden we ons de hanger schwingen en dan werden we hier een eier zuidelen. Van alle zijden, van binnen en van buiten. Ai, wat is doen dat? En dan een kruimels. Weet je nog, laatste werk, wie meer ook zo'n kruimels is dit. Van zuurdig brood. Ja, en dan worden hier een beetje am zeven op lijn en bedreden een beetje. Dan blijven een beetje beter, blijft het al een beetje beter aan. Oké, dan hebben we nu al als het staat. Daar. Daar, nu kijk je maar dat vaart hebben we nu bij 350 graden. Daar werden we ons een het schaft. We den eerste mal neerleggen. Ja. Nou, dat zit je er kan op eens nog schaven, niks zo. Wauw. We worden niet meer als Feuersteck op einmal hier neer. We wollen das Fahrt nicht aufteilen, zu sagen. Ja, das ist lang bruin, wat de smak bruin zijn. Ik wil zeggen, die zijn eruit. Daar wil de hier smak wat eruit nemen. Nu check je maar. Zit dat smak er wel? Worden hier 3 op 7 op en dan met het laag rausgedreht, dat hij fijn opladen kan.
Und das ist aber bereit für den nächsten Satz. Okay, das hat nicht lang gedauert. Da werden wir uns mal den ersten Rölljacken mit schmecken. Nehmen wir uns einen von der reichen gjebrudene Eier. Schmieren wir ein bisschen was näher. Ja. So wollen wir dann die alle. Wobei, die wollen erst mal einen schmecken. Na, Vorderke, was glaubst du, du wollen dieses mal schmecken? Sehr schön. Wir wollen noch mal warten, wir haben heute mal 5 Eier. Ihr merkt, nächstes Mal wollen wir eine ganze Durst. Was die kann tun, ist, weil die Brot haben, die würde ich in einem Fridge ersatzen, wenn du her, weil die werden frisch abwarmen, warm die ab und dann schmähen dort nehmen, das ist die gegessen werden. Ich schub die Prävene weg. Hier von Struckland, buona vista. Hast dich dort mal so getroffen, weil die haben einen Helgerach gehabt. Und ein Teil eten rein gemerkt. Und du sind ein Teil Ätschoken geblieben. Je kerkte Ätschoken. Ätschoken brie. Ich will nicht wissen, was ihr davon gemerken kann. Und das wäre, was ich sehr schön schmeckt. So, warum sehen wir da was dann? Okay, dann möchte ich mal wissen, was wir mit den Ätschoken tun. Hier haben wir 6 nate Ätschoken oder 3 große Ätschoken übergehauen. Oder wir haben die gekerkt dafür. Hier haben wir 2 Eier. Hier haben wir 1,5 Jalapeno. Der das nicht mag, weil ich nicht will. Hier haben wir 1 Teelöffel Salz. Halben Teelöffel Pfeffer. 1 Teelöffel geräucherte Paprika. 1 Teaspoon smoked Paprika. Hier haben wir 1 Teelöffel Chesnickpulver. Und hier haben wir von euch für ein Drittel Köffel so ein Zippeljock, Onion Greens. Und hier haben wir noch ein bisschen Bacon, Spark. Reisgebrot, das haben wir jetzt ein Reisgebrot. Nu haben wir das Taubrieren. Das erste, wo wir diese Ätschoken fein merken. Und das kann noch ein bisschen was meinen, die hier rüberknipsen und das wo auf der Flur abspratzen. Aber weet je wat, we hadden de vloer veel weer naar rij gemerkt, zo ik leid dat wat scharf, want die op een snap flitsen. Die sagen ja immer, wenn was in ihr Feld, weil das bijna 5 Sekunden kann abheben, dann ist das noch sicher. Dann haben wir das noch gewesen eten. Ich weiß nicht, bei uns stehen, weiß ich nicht. Wie wir mal bei einer Lieder bei Mexikan ein Restaurant und dann der hat noch eine Erdflur und du willst hinabären und wenn du wer was in Erdfall, dann der pickt das da ab, meine Früh wieder was Fremde drüber. Das war mir Tüßfeil da. Anyway, nu wo die Eier hier mang. En dat Spark, en dat Zippeljock. En dat Chesnick, Paprika, Pfeffer, Salz und den Jalapeno. Die kann je so machen, dass was die würden bleiben schein schmeckt, nicht so? Das ist ja, da nu wollte ich mir den Hänger schwingen, da wollte ich wissen, wo das sitzt, weil wir das Geschät durchgeknetet haben. Mir hast nicht Angst vor Hängerschwingen. Bitte das erstmal ein Schmerz, da hol ich nichts von. Da sind viele Menschen und ich bin Gott dankbar dafür, dass wir Mechanikers haben, aber ich play viel lieber mit einem Zweibacksteak. Da merkt eine große Multi. Du, kick mal, was sind diese Eier, was wir uns nicht halten, die sind nur auf dem Stab, auf dem Gras groß geworden, das sind ungefähr eine rotgele Eier. Du, kick mal, nu haben wir das Schmack durchgeriert. Nu wordt het van een halve stunde en ich op naar zaten. Dat het een beetje fijn durchtraten deed. En daar wil ik niet weten wat we daar merken willen. Ik laat er wat voor jou zeer schijnend Snacks geven. Ja. Woehoe! Hier heb ik alle Schmack abgeschreven, wo wir die Ätschoken ändern. Want hier bleiben wir erst was anders.
schöner schmeckt, oder was du nicht magst, dann lädt ihr das uit, oder da ist was mehr bei. Okay, nu zijn we uit om de Ätschoken Bauls maken. Hier hebben we jetzt dat wat we hier schon eingerichte Ätschoken. Wo wir uns durch von ungefähr einen feinen Lepel, ein bisschen groß aus einer naht reine Zitrone. Wo wir ein bisschen eine Hand schmieren, ein bisschen nass gemerken und weitgehen dann, wo wir da so einen Scheiß nehmen. Wir haben da was Scheiß, so ein Scheiß, was sie wirklich immer am Klaps nehmen, da so eine gele Schneetjes. Und dann da das nehmen. Die kann je so einen Scheiß brauchen als Gewell. Und dann haben wir den Scheiß der Beeren, Geschmack Eieralt, und dann da den in Mehl einrollen. Wat je dan bakken, dan kruimelt je veel beter aan. En dan vandoor doe je dan in dat sleeuwende ei nemen. En dan vandoor jeet je dat dan aan de kruimels nemen. We hebben hier zo'n zeer schijne kruimels van zo'n zuurdeeg. Je kan je ook ordentlich kruimels brokken. Ja, nu wou die alles zo staat. Maar dat is rein einfach. Dus, wir jetzt schon nehmen, nass gemerken. En door wat Scheiß nemen, zijn Scheiß die dan gleichen. En dan een bolt gemerkt, aandokken, kruimels en dan wou die alles zo staan. Ja, nu zijn die alle uit te broeden. Oké, dat vaart hebben we dan nu bij 350 graden Fahrenheit. En nu hebben we die jetzt schon boltjes broeden. Oké, dat vaart hebben we hier nu bij 350 graden. Dat wel wat nus heute als staat. Ai, ai, ai. Ja, feierstek, dat is het meeste wat we op eenmaal nemen worden. Nu worden deze lammbroden wat die smakbruin zijn. En dat wordt niet zeer lang duur. Wow, nu kijk hem al, zo stik maar op die loten. Wow. Wow. Ja, ik geloof, die zijn nu alle ruid en alle voorrecht zum eten. Wunderschön. Oh, dann kann man das Leute an, was keiner Schöneres geben. Da haben wir die Ätschoken Bauls und dann die gjebrudene Eier. Ai, ai, ai. Kup je meer aan de rug. Van der waar we zeer schön ovenkost haben. En weet je ook wat? We hebben nog wat peperschoten erom liggen. We hebben hier wat aan de linker zijde serranos. En dan nog wat jalapeno peperschoten. Waar we ons de smaak reichen. En dan willen we nog een beetje salsa hebben te ongas. Salsa smaakt je eerst waarschijnlijk. Hier hebben we nog wat chestnut, garlic, waar we ons dat ook smaak reichen. En daar hebben we nog wat bacaljan, sippelen, halve sippel, waar we die ook nog reichen. En dan wordt het alle fijn maken in een blender. Liquadora. En dan hebben we salsa eruit. En zout jij er dan nog hier zoveel mogelijk die dan blijven. Zo. Dan hebben we de smaak afgeschalten. Je ruikt die tomatoes ook. Die zijn eruit om fijn maken. Oké. Tijd om salsa maken. Dat zijn serranos en jalapenos. Sippelen, bacaljanen. En je ruikte chestnut. Nu wordt het fijn maken. Tonkas. Oké. Tijd om salsa maken. Waar we hier een klein beetje zout nemen. En een klein beetje water. En dan gaan we zijn we dat wat doen. Het geluid dat is right. Dat wordt zuiverheid zijn. Dat hebben we met steen en alles taub. En wat je dit salsa kan je gebruiken zum tacos, maar met jullie gjebrudene Eier, schobelen, ergens goed kan je dat salsa gebruiken, dat is fris, dat hebben we niet abgekehrt. Dat blijft toch nog een week of twee am e-shop goud. En daar ga je helemaal fris en helemaal aan, dat is wat we van jou willen gebruiken. En weet je wat, we willen hier nog wat saus maken. Hier hebben we een beetje mayonaise, we willen 1 eetlepel mayonaise. En een theelepel mustard samt, da krijg je stout, mostassa. En daarna vielleicht 1 theelepel ketchup. En dan dat tegerieren.
En wat ik dan nog war, een klein beetje domaat is nog een beetje chesnikpulver. Dan hebben we dat saus eruit, waar we dat wel om de Ätschoken Bauls aandokken, oder so ook de gjebrudene eier. En wij wel kan dan nog eens wat onder maken, wat die geloof waarschijnlijk met peper oder paprika oder whatever. Anyway, dat wordt vanavond nog wel een brood. Nou, we moesten dat zo nog een beetje Hühnerfleisch reichen oder baken, ook van jou. Op koel. Hier hebben we Hühnershakes. Dat wordt ook kort van ons Oekas zijn. Hoi, daar leuk waar we wel eten. Wat leuk je? En nog aan, ik ben God voor de dankbaar voor jullie alle. God voor de gerings en God ook dankbaar ongeveer. Ik ben God dankbaar dat ik nog maar leven doe. En dat ik de gelegenheid heb met jullie nog in contact zijn. Dat ik mijn video's maken. En ik ben bijzonder dankbaar dat Jezus voor mij komen is gestorven en auf meine Schuld alle betoeld. So, wir dat aannemen, dan darf ich noch mal nichts sagen, dass wir noch mal worden am Himmel zijn. So, ich hoffe, wir zijn uns noch mal alle. Dankeschön und nu wollen wir das mal schmecken. Wir haben hier ein bisschen heute Salsa. Das dachte ich, das wäre nur heute. Ah. Wow, und hier haben wir die gjebrudene Eier. Was so schön, was so knusprig. Und dann der Ätschoken, check them all. Das zeigt du so fein Eier verschmalten werden. Aber das ist bloß gewaltig. Und dann noch mit der Sauce, wo ich von Eier riet. Tut noch mit bei. En deze Hühnershakes waar ik van gebakken heb, zelfs gemerkte kolen. Wow! Von der habe ich eben schon umgegangen. Dus ik zei, want je hebt als even gebleven dat Ätschoken en brie haben, merkt er ze. Met den thuis de man, ik had zo'n thuis gebracht wat je de streamertjes wat er am klapsen op dat. Wordt der abgefrieden, wieder geschnitten, die du nehmen. Aber ich kann so ein Scheiß Brot gewähren. Und das ist so fein verschmalten. Hier von Stück nach Buena Vista. Muss Gott in aller Segen.